Wat is de charme van het prongrieden? Nou, het is heel anders als gewoon rieden, als gewoon tochterrieden, zeg maar. Het is heel wat techniek. Het is oerdreun techniek eigenlijk. Het moet heel goed technisch rieden. En dan maken ze prachtige slagen en dat had gewoon wat. Het swingt. Het is correct als dansen op het ijs. Het swingt. Dit is de eerste keer dat ik op natuurreis pronkje rijd. En hoe bevalt het? Ik vind dit geweldig. Dit is veel mooier dan op ijsbaan in Heerenveen. Als de oefening altijd een zaterdag in de Tialf. Maar ja, dit riet. Ik bedoel, we gaan hier alle rondte. Je kunt hier een hele mooie grote slagen maken. En daar gaat het dus om. Dat het zo mooi mogelijk en zo groot mogelijk riest. Dus Nou, maar die rondte hier geweldig. En Het is het toch waar. prachtig. En het toch? waar. En geweldig waar. Man, wat wil je nog meer? Nou, Schitterend. ken het mooi. Het is een Fries kostuum van ongeveer 1860, 1880. En is het een speciaal prongriederskostuum? Nee, dat is gewoon het Friese kostuum van de goede boerenstand van Friesland. Aha. Maar ja, ik ben geen boerin, hè. Maar toch heb ik het goud en zilver maar omskaft. Ja, dit zilver hebben we dan nog. En tas. En het gouden jerryzer. En dit prongrieden, is dat nou goed voor het huwelijk? Ik denk het wel. Ja, vind ik wel. En je mag eens even mijn oren niet aan rieden. Nou, je kan ik eens even het slipperke maken naar een orenvrouw. Dat is even lekker rieden. En dan kan mijn vrouw eens even mijn oren maar rieden. Dat jouw juist de charme.